mooi weer, lichtelijk bewolkt. En dan sta je met een... wie staan er naast mij? Tom. En Milou. Tom en Milou. We zijn nu in Hengelo Overijssel en jullie komen uit... Den Haag. Dat is aan de onveilige kant van de IJssel, zeg helemaal vind ik al een keer. Helemaal andere kant. En jullie hadden een probleempje met de auto. Wat gebeurde er precies? Als ik ga sturen, dan hoor ik dat er iets gaat trillen. Dat maakt een beetje een raar geluid. Vreemde geluiden. Nou, vreemde geluiden ben ik natuurlijk gek op. Dus ik ga er gewoon maar eens even weer naar kijken. Tom, ja? Zou jij de auto een keer willen starten? En even willen laten... Ja, stuur maar een keer wat we dan horen. Ja. Geluid wat je nou hoort. Stuur maar een keer helemaal tot de aanslag. Het geluid wat je nu net hoorde is eigenlijk een hydrauliek geluid met lucht. Dat wil zeggen, er zit een hydropomp op. Het gebeurt ook alleen maar tijdens het sturen. Dus een vloeistofpomp die zorgt voor de stuurbekrachtiging. Nou, jullie hebben laatst die vlag van mij gezien. Van die stuurbekrachtiging die elektrohydraulisch werkte. Deze werkt puur alleen maar hydraulisch, dus met een olie. En ik hoor dus eigenlijk een geluid waar er lucht bij in zit. Lucht. Hoe kan er lucht in komen? Want het systeem is gesloten natuurlijk. Nou, er zit een reservoir op. En dat reservoir laat ik u nu eerst even zien. Dit is het reservoir van de stuurbekrachtiging. Er staat een stuurtje op gemonteerd, wil ik al zeggen, op geschreven. En wanneer ik hem eruit haal en hij heeft net gedraaid, dan zie je hier binnenin nog een beetje een vloeistofniveau. Maar dat is een beetje vertekend beeld, want hij is wat lager dan het hoort eigenlijk. Wanneer je dus lucht in het systeem hebt, ja, dan is er wat aan de hand. Eigenlijk mis je vloeistof. En we gaan dus even onder de auto kijken. We kijken even onder de auto en wat zien we daar? Een plasje olie en aan de bovenkant, even een lampje erbij. Er komt olie, ja het komt altijd van boven, nooit van beneden. Hoewel olie uit de grond komt, maar dat terzijde. We hebben dus een lichte lekkage hier. Het valt op zich nog mee qua enorme lekkage, dus het moet iets kleins zijn. Aan de bovenkant, ja het is heel moeilijk te zien lieve mensen, maar er zit een druksensor op de leiding. Ja, en als zover ik het kan zien, ik kan er zelfs met de handen niet bij komen nu. Dan moet ik even deze hele accubak wegbouwen. Of ik kan er net tussendoor misschien. De leidingen niet aan de kant bewegen. Oeh, dat zou kunnen. Even voelen aan de sensor. En ik voel hier... En dan moet mijn vingers nat zijn. Ja, de sensor is lek. Want ik heb nu ATF-olie, Automatic Transmission Fluid, hydrauliek olie aan mijn vingers. Sensor losdraaien. En dan kijken of ik hem even tijdelijk af kan dichten. Dertien denk ik. Goed. Is dat 13? Of is dat een andere maat? Dat gaan we nou zo zien. Het zal wel 14 zijn, omdat het koper... Ja, het is 14. Ik denk zelfs dat het 15 is. Hij is al los. Hartstikke mooi. Hier is hij. En hij lekt hier aan de binnenkant via de pennetjes naar buiten. Inwendig gewoon lek. Je ziet hier een heel klein gaatje in zitten. En ja, die lekkage. Hij had zelfs de stekker ervan afgedrukt, want die bouwt namelijk die druk op, waardoor die er gewoon afvliegt, die stekker. Ik ga hem hier nu dichtmaken.
via de binnenkant, even goed schoonmaken. Gewoon dicht solderen met een heel klein bootje erin. Of een dingetje, even kijken hoe wat. Of alleen tin. En dan is die in ieder geval dicht. Kijk hier, dit is die sensor. Ja, hij zit daar. Hij zit helemaal, dit is die sensor. Die zit er zeg maar zo ingeschroefd. Mm-hmm. Nou, de druk staat hier, de oliedruk staat hierin. En hij lekt hierdoor. Die pinaansluiting kun je zelfs wel zien. Ja, dat is gewoon er binnenin. En die stekker die legt er ook naast. Door die oliedruk wat ontstaat, drukt hij gewoon die stekker eraf. Namelijk. Je stuurt één keer en dan schiet hij er zo naast. Het was inderdaad echt een acuut moment. Ja, precies, in één keer. En dan zeg ik, het gaatje wat hierin zit, dat kun je haast niet zien. Ah, ja. Maar dit gaatje moet gewoon dicht solderen. Dan ga ik gewoon even dicht solderen dat hij dicht zit. En dan gaat hij er weer in. En bij het solderen gebruik ik mooi de werkbank. Of bank, werkbank. Mijn bankschroef. Het loopt er gewoon al doorheen zelfs. Even kijken, kun je dat zien al mooi? Je ziet het gewoon binnenin nu, als ik er luchtdruk op zet, binnenin, dat de lucht daar doorheen komt. Het gaatje is heel klein wat hierin zit. Heel klein. Een minuscuul klein gaatje wat hierin zit. Goed. Dit wordt zo warm. Er zit een rubbertje omheen, dat haal ik er even vanaf. Want anders verbrandt mij straks bij het solderen het rubbertje. Dat zou zonde zijn. Zo. Je kunt mooi zien, de olie die erin zit. Oh, was dat gaatje klein zeg, hier. Ik pak even een veil erbij. Oh ja, ik ga het even bijveilen. Dus ik veil er niet wat bij, maar ik werk het bij. En dat noem ik bijveil. Zo maak ik hem even een stukje ruwer, iets beter voor het solderen zo. Nou, de schroefdraad, die kun je wel zien, die begint heel laat. Dus daar heb ik niet bang voor te zijn dat ik die raak. Wel kan ik er nog even iets aan de zijkant iets bijwerken. Zo, fantastisch. Rintintin. Wat was dat ook alweer van Rintintin? Is dat dan die herdershond? Hoe? Is het gewoon een hond? Rintin, dat is toch een hond van Kuifje? Nee, Tintin. Tintin, dan Francesse. Rintintin was toch die hond? Ja, volgens mij wel, hè? Ja, dat is. Sorry? Dat is de herdershond, ja. Ja, oh. Heb je gegoogeld? Ja.
Net als thuis hard solderen van leidingen, of hard solderen, koperen leidingen aan elkaar solderen. Ja, dit werkt eigenlijk precies hetzelfde. Toch handig als je thuis ook wel eens een keer een boilertje installeert of zo. Rubbertje er weer omheen. En dan ga ik hem weer monteren. Jongens, wat een opname. Als dit geen Oscar wordt. En dan moet hij daar weer in. Makkelijker gezegd dan gedaan. Valt mee. Waar zit de leiding? Daar zit de leiding. Ja. Zo. Gemonteerd. Heel mooi. De sensor zit er nu weer in. Nu moet ik dus een vloeistof bij gaan vullen. Nu is het zo, daar zit geen motorolie in, geen versnellingsbakolie, maar een speciale hydraulische vloeistof. Ik kan dan de geur eigenlijk al ruiken wat erin zit. Dat is namelijk dus de ATF, ATF 2, ATF 3. Die rode vloeistof en dus de Automatic Transmission Fluid. Het automatische transmissiefluid. Speciaal daarvoor geschikt. Maar ik kijk toch even in een database. Vind ik zelf makkelijk altijd even bij bijvoorbeeld Crone Oil of NPM of wie dan ook. Of Valvoline. Wat hoort er nu in te zitten van vloeistof? Daar ga ik eerst eens naar kijken. Het productadvies bij deze auto is een, van Crone Oil, een SP-Matic. Nou, ik weet toevallig de SP-Matic. Dat is een premium ATF, dus ik moet gewoon een ATF-olie hebben. Geen andere vloeistof, een groene of wat dan ook. ATF 3 is perfect. En die heb ik. In dit geval de Champion New Energy ATF 3 D3. Perfect voor deze stuurbekrachtiging. Kijk, nou is die mooi gezakt. Net toen we keken, zat er heel veel schuim in. En schuim is natuurlijk lucht. Lucht is langzaam gezakt. En nu ga ik hem bijvullen. En er hoeft echt maar een kopje bij. Uit eerste instantie. Hoe ontlucht je nou zo'n systeem? Heel makkelijk. Motor starten. Dus Tom, ga je gang. En voorzichtig naar links en naar rechts sturen. En dan moet het geluid moet steeds minder worden. Minimum, maximum en kijk eens, keurig, nou wat goed voor mij, ik heb hem precies op het maximum gedaan. Dan draai ik de dop erop, ik voel nog even bij de sensor, of je daar nog lekkage hebt. Ik kunt er heel slecht bij zo met de hand, maar dat maakt niet uit. Nee, die is keurig droog. Deze Fiesta gaat weer gesmeerd door het leven, tenminste bij de stuurbekrachtiging. Yo, wat vonden jullie ervan? Ja, super. Helemaal geweldig. Blij dat we weer terug kunnen hebben. Hè? Jullie kunnen weer, kijk, meester zit eraan, ik heb geen onderdelen over. Jullie kunnen weer mooie richting Den Haag. Ja. En ik wens jullie een goede reis. Nou, hartstikke bedankt. Dankjewel. Ik wil jullie bedanken voor het kijken en ik zou zeggen tot de volgende keer. Zullen we even zwaaien naar de kijkers? Laten we doen, hè. De groeten. Joe. Nou. Trouwens, misschien mij wat te binnen. Mijn collega en grote vriend, Freek. Heeft ook een keer iets gehad met zo'n sensor. Ergens in een vlog. Zoek hem maar eens op, zou ik zeggen, in de oude vlogs in de geschiedenis. Controleer minimaal 1 keer per 2 maanden je bandenspanning. Vergeet dat niet. En vergeet ook niet te kijken naar onze vlogjes en te abonneren op ons kanaal.